Terwijl Iran dacht dat de aanval de beste verdediging is, bewees Israël dat een goede verdediging effectiever is. Toch beroepen beide landen zich op zelfverdediging. Hoe zit dat? Op 13 april lanceerde Iran een massale aanval met 170 drones, 30 kruisraketten en 120 ballistische raketten richting Israël. Maar het draaide uit op een mislukking. Voordat de raketten Israël konden bereiken, schoten Israëlische en Amerikaanse straaljagers 99% uit de lucht. Iran kwam vrij snel daarna met de verklaring: onze aanval was gericht op uitsluitend militaire doelwitten in Israël, als een proportionele vergelding voor Israëlische agressie. De agressie waar Iran naar verwijst was een aanval die Israël op 1 april had uitgevoerd op het Iraanse consulaat in Damascus, Syrië. Bij de aanval kwamen 13 mensen om, waaronder een Iraanse generaal en zijn opvolger. Israël beweerde dat hun aanval een daad van zelfverdediging was, aangezien het consulaat ook diende als militair hoofdkwartier voor Hezbollah, een door Iran gefinancierde militaire groep die raketten op Israël afvuurt. Twee dagen na de Iraanse aanval presenteerde een wetenschappelijk onderzoeksbureau een rapport met de conclusie dat de aanval van 13 april onmiskenbaar bedoeld was om grote schade en slachtoffers in Israël te veroorzaken. Het rapport stelde dat de Iraanse tactieken sterk leken op die van Rusland in Oekraïne, waar ook regelmatig met succes schade wordt aangericht door raketten. De onderzoekers merkten op dat Iran waarschijnlijk hoopte dat tenminste 10% van hun raketten Israël zouden bereiken, ondanks de superieure Israëlische luchtverdediging. In werkelijkheid werden dus vrijwel alle Iraanse raketten onschadelijk gemaakt door Israël met de hulp van de Verenigde Staten, het Verenigd Koninkrijk, Frankrijk en de stille steun van landen als Jordanië, die direct hun luchtruim sloten. Het resultaat van de Iraanse aanval was hernieuwde steun voor Israël van zijn bondgenoten, precies op het moment dat de internationale kritiek op Israël in Gaza een hoogtepunt bereikte. Direct na de Iraanse aanval kwam de Amerikaanse president Biden met een reactie die de situatie goed samenvat. Israël kan rekenen op sterke Amerikaanse steun als het wordt aangevallen. Maar de VS zal Israël in geen geval helpen met een tegenaanval op Iran. Dit houdt de situatie in het Midden-Oosten gespannen, met een voortdurend risico op escalatie. Want wereldleiders smeekten Israël niet terug te slaan. Toch verklaarde de Israëlische regering dat ze wel degelijk militair zullen reageren, maar op een moment en een wijze die zij passend achten. Vrijdag 19 april was dan toch de verwachte Israëlische reactie. Israël viel 's nachts een Iraanse militaire locatie aan. Er was nauwelijks schade. Gek genoeg heeft deze nieuwe tegenreactie de onderlinge spanningen iets verlaagd. Israël heeft namelijk een grootschalige aanval afgeblazen en gekozen voor een meer ingetogen reactie. Tegelijkertijd was deze aanval een waarschuwing. Door gebruik te maken van onopgemerkte raketten toonde Israël zijn kracht bij een mogelijke grootschalige aanval. Israël en Iran zijn al tientallen jaren aardsvijanden. Met deze gespannen situatie in het achterhoofd is het onbegrijpelijk waarom de Iraniërs op 13 april en Israël op 1 april doelbewust de escalatie opzochten door voor het eerst elkaar rechtstreeks aan te vallen.
Dit zijn ontwikkelingen tot en met half april. Kijk in de beschrijving of abonneer je op mijn YouTube kanaal voor eventuele update-video's. Ik hou jou op de hoogte. Waar komt de gespannen relatie tussen Iran en Israël vandaan? En waarom zoeken beide landen doelbewust de escalatie nu? Om dat te begrijpen moet je eerst de geschiedenis kennen. Ik ben Jean-Eric en dit is het Oud Nieuws Journaal, jouw update van de geschiedenis van onze toekomst. Zodat daarna ook jij de wereld weer net iets beter begrijpt. Wat verbindt de Russen in Oekraïne, president Assad in Syrië, Hezbollah in Libanon, Hamas in Gaza en de Houthis in Jemen met elkaar? Ze worden allemaal bewapend door de Islamitische Republiek Iran. Laten we teruggaan naar 1948, het jaar waarin Israël werd opgericht. In die tijd was Iran een pro-westers land, onder leiding van de Shah, Perzisch voor koning. Het Iran van toen verschilde dag en nacht van het huidige Iran. Nauwe banden met het Westen, een bruisend nachtleven en vrouwen die mode droegen zoals in Parijs. Maar één ding bleef hetzelfde: de onderdrukking van tegenstanders van het regime. Toch was Iran, ondanks zijn tegenstem tegen de VN-verdeling van Palestina in 1948 en zijn eis voor Israëls terugtrekking uit de bezette Arabische gebieden na de Zesdaagse Oorlog in 1967, geen vijand van Israël. Sterker nog, in 1950 erkende Iran samen met Turkije als enige islamitische landen Israël. Er was een nauwe samenwerking tussen de Iraanse veiligheidsdiensten en het leger met de Israëlische Mossad en het leger. En er was een aanzienlijke handel in Iraanse olie naar Israël. In Iran leefde al eeuwenlang een grote Joodse gemeenschap. De steun van de Shah aan Israël werd sterk beïnvloed door het principe dat de vijand van je vijand je vriend is. Een deel van de Iraanse bevolking had een afkeer van de pro-westerse en seculiere Shah. En hun religieuze leider, de Ayatollah, eiste een vijandige houding tegenover Israël. Na een mislukte aanslag op de Shah in 1950 nam de onderdrukking van deze oppositie alleen maar toe. De spanningen bereikten een kookpunt in 1977, toen studenten massaal de straat opgingen om een regering te eisen die zowel het Perzische erfgoed als het Sjiïtische islamitische karakter benadrukte. En dat in tegenstelling tot de pro-Amerikaanse houding van de Shah. Deze beweging kreeg snel steun van intellectuelen, de middenstand, communisten en vooral van geestelijken zoals de Ayatollah. Ondanks haastige hervormingen in 1978 was het te laat voor de Shah. De bevolking eiste een revolutie. En wat leidde tot bloedige protesten in Teheran in september 1978. De situatie escaleerde verder toen Ayatollah Khomeini van het ballingschap propaganda verspreidde die de Shah in een negatief daglicht stelde. In januari 1979 keerden de rollen om. De Shah vluchtte naar het buitenland en Khomeini keerde terug naar Iran om een streng islamitische republiek te vestigen. De meerderheid van de Iraniërs steunde deze verandering in een referendum. De westerse wereld was in shock, want ze beseften dat Iran geen bondgenoot meer was. De slogan van de revolutie was en is nog steeds, namelijk dood aan Amerika en dood aan Israël.
ما گفتیم 20 سالگی و 20 Waarom gebruiken ze deze slogan? Nou, ten eerste, Amerika en Israël hebben de gehate Shah en zijn onderdrukking gesteund. Ten tweede, het is zeg maar de strijdkreet tegen wat Iran ziet als Amerikaans en Zionistisch imperialisme. Ze denken dat Amerika's invloed de wereld en ook hun eigen land kapot maakt. En Israël? Die zien ze als de grootste pion achter de Amerikaanse bemoeienis, omdat ze veel invloed hebben in de VS. Ten derde, deze slogan helpt het Iraanse regime om een gemeenschappelijke vijand aan te wijzen. En dit zorgt weer voor meer eenheid en meer solidariteit onder de Iraniërs en helpt ook om binnenlandse problemen, zoals economische problemen, onder de duim te houden. En ten vierde, religie speelt een grote rol in hoe het regime de boel onder controle houdt. Door er een religieus conflict van te maken, want Amerikanen zijn christenen, Israëliërs zijn Joden en Palestijnen zijn moslims, vinden ze dat ze nog meer recht van spreken hebben. De westerse angst werd snel bevestigd toen radicale islamitische studenten in november 1979 de Amerikaanse ambassade in Teheran bezetten en 444 dagen lang Amerikanen gijzelden, terwijl de bevrijdingspoging door Amerikaanse troepen faalde. Toch was de situatie niet zo zwart-wit als het leek. Datzelfde jaar greep Saddam Hussein de macht in Irak. Een ambitieuze dictator die vijandig stond tegenover Israël en vastbesloten was het te vernietigen. Tijdens de jaren 80 leidde dit tot een bloedige oorlog tussen Irak en Iran, waarbij Israël in het geheim wapens leverde aan Iran. Dit was deel van een grotere strategie om tijdens de Koude Oorlog de door de Sovjet-Unie gesteunde Irakezen te verzwakken en verdeeldheid te zaaien onder de vijanden van Israël. Na de Koude Oorlog verschoof de geopolitiek van het Midden-Oosten drastisch. Hoewel Irak onder Saddam Hussein een constante dreiging bleef, begon Iran gezien te worden als een groeiende bedreiging door zowel de VS als Israël. Vooral in de jaren 90, toen duidelijk werd dat Iran interesse had in het maken van een atoombom. Officieel voor energieproductie, maar in werkelijkheid als machtsmiddel om zijn status als regionale supermacht waar te maken. En dit leidde tot steeds zwaardere sancties tegen Iran, vooral op aandringen van Israël en dankzij een sterke Israëlische lobby in de Verenigde Staten. De sancties waren desastreus voor Iran. De economie kromp, inflatie, werkloosheid en armoede groeiden. Olie ging het land nauwelijks uit en medicijnen kwamen er nauwelijks binnen. Een Amerikaanse Iraniër weet het goed te verwoorden. Iraniërs zijn over de hele wereld ontzettend succesvol, behalve in Iran zelf. Onder president Obama leek er even hoop. In 2015 ondertekenden westerse landen en Iran een akkoord. In ruil voor het beperken van het Iraanse nucleaire programma werden sancties opgeheven. Maar Israël was hier fel op tegen. President Netanyahu maakte prioriteit van het tegengaan van dit akkoord. Hij zag Iran namelijk als een levensgevaarlijke bedreiging voor Israël. En vooral vanwege de dood aan Israël-leus van Iraanse leiders en de steun aan anti-Israëlische gewapende groepen zoals Hezbollah en Hamas, bewapend door Iran. Perhaps you can understand why Israel is not joining you in celebrating this deal. If Iran's rulers were working to destroy your countries, perhaps you'd be
less enthusiastic about the deal. Netanyahu's lobby had succes in 2018. Inmiddels was Trump de Amerikaanse president en vanwege binnenlandse motieven steunde hij de lobby van Israël. De VS stapten uit de Iran-deal, die door Obama was afgesproken. En Trump eiste van Europa dat het ook uit de Iran-deal zou stappen. De gevolgen waren enorm. Iran versnelde het maken van een atoombom. Dus er kwamen strengere sancties tegen Iran. En dit had negatieve effecten op de Iraanse economie en bevolking. Hierdoor werden veel Iraniërs nog fanatieker anti-Amerikaans en anti-Israël. En dit leidde weer tot nog meer steun aan anti-Israëlische groeperingen, zoals Hezbollah in Libanon, Hamas in Gaza en de Houthis in Jemen. Deze groepen vuurden regelmatig raketten af op Israël. Dus grotere spanning in het Midden-Oosten en de escalatie van nu tot gevolg. Met 7 oktober 2023 en 13 april 2024 als keerpunten in de geschiedenis van deze twee landen. Als Iran en Israël zichzelf eens in een spiegel zouden bekijken, dan zouden ze best eens kunnen schrikken van de gelijkenissen. Beide landen zijn diep geworteld in een sterke religieuze en nationale identiteit, die hun politieke beslissingen sterk beïnvloedt. In het ingewikkelde Midden-Oosten zijn zowel het Zionisme als het islamitische Sjiïsme belangrijke redenen van conflict en het gevaar van de escalatie van nu. In de volgende video leg ik jou dit Midden-Oosterse schaakbord verder uit. Vind jij dit een leuke video? Abonneer je dan nu op mijn kanaal.